aqui dentro? Di yung Corso aqui dentro? Hindi ko problema. Di yung piano aqui dentro? Okay. Iedereen is welkom. Maar ouwe naar die Corso. Die yung Corso aqui dentro? Met de handen omhoog, dan gaan we dit doen. Toen rennen ze hier, nog dit bureau dan. Oké, we gaan even naar links. Dus bij links, dan gaan we bij links. Dus bij links, dan gaan we bij links. Dus bij die lantie, dus bij achteren. We gaan naar voren, we gaan naar achteren. En voor de Belgen onder ons, we gaan erin en we gaan eruit. Oké, en dan gaan we langzaam omlaag. Dus de baan, maar dan rustig aan, rustig aan. Heel langzaam weer omlaag, omlaag, omlaag. Maar weer aan. Oké, es un anco de hernia, dolor y loma. Oké, papa. Oh, en dan hier. Yes. En dan lo cual nos hace, we gaan kikkeren. Lekker kikkeren. Ja. Hou de sluitspieren. Oké, en dan gaan we langzaam omhoog. Omhoog. Ja, niemand heeft verwacht dat we zo gezellig hier met elkaar zullen staan en we gaan lekker dansen. We gaan van alles doen. Want deze band, deze duo, die speelt tremendo muziek. En we gaan gewoon lekker swingen. Zeg nou! Wat is dat ding? Lisa dus. Lisa. Improvisatie. Ik probeer que muziek zingen. Ik doe algo special. Que me necesita también después. ¡Hey! ¡Venga! Kurende sama, ay suaye, bamira suaye, bandilante, coming from, bandilante, mira, everybody sexy! See yeah! See yeah! See yeah! Aqui na Guatuxi! Aqui alemão! Lewison! Vandrai! Vai! Assim! Toca sentindo Chico! Toca sentindo! Ako sudah yang nota basta, nota kuema, nikah kadodo mo, aslinya, dostan yung kaso, dostan yung kaso, dostan orgulloso, dostan yung kaso, dostan yung kaso, dostan yung kaso, dostan stima otro, dostan yung kaso, kita desea.
Una nos minister ta. Una nos minister ta. La Gaby. Una nos conforma del minister ta. Sabor.